Buitenzijde komt Quintana nu naar voren. En langzaam maar zeker meldt zich ook Kaboom. Tot nu toe een hele bekeken rit van Tom Kooijman. En die komt daar langzaam maar zeker naar voren. Ook zit Marciano Hauber nog vrij makkelijk achter Jet Rebel. En Kooijman die gooit maar gelijk hier het hoogteroer uit. Hij komt in het buitenste spoor naar voren en overvleugelt op dit moment het hele veld. Kaboom, paard nummer 10. Die brengt het veld de laatste bocht in. Heeft de leiding hier stevig overgenomen. En Quintana die gaat met Jeffrey Miras in de achtervolging. Vanuit de start van het veld probeert inmiddels Corral naar voren te komen. Ook Jackie de Bel probeert zich hier in de frontrank te mengen. Maar er is er één die niet gaat wachten. En dat is Tom Kooijman. Want de vogel is gevlogen. En de vogel ziet eruit als Kaboom. Het ziet er ook uit als de derde overwinning vandaag voor Stal PD. En het ziet er vooral uit als een paard waar we over 2600 meter verschrikkelijk veel rekening mee moeten gaan houden. Kaboom en Tom Kooijman hier. Een ware demonstratie zeg. Wat een winnaar om mee af te sluiten. Kaboom met een straat op de tweede plaats erachteraan Quintana. Doet het heel netjes. Jet Rebel sprint naar plek 3 voor een verdienstelijke Jackie de Bel als mede aan de binnenzijde een evenzo verdienstelijke Yakayoro JC. Is de winnaar al officieel? Nou, nog niet geloof ik. Ferdinand, ik zou zeggen, het is warm. Loop maar vast op de zaken vooruit. Dit wordt doen de we winnaar. Dat, doen we dat alvast, want het is ook hartstikke warm. Dus zolang hoeven we ook niet in de zon te blijven staan. Maar indrukwekkende zegen van deze Kaboom. En deze Kaboom is een driejarige merrie van Explosive Banner uit Andalus. Gefokt door het driemanschap Davidson zonder man en Engwerda. Eigendom van Stal PD. Getraind door Bas Krebas en gereden door Tom Kooijman. Tom, wat een indrukwekkende zegen. Want je was echt met wel 3 seconden ongeveer vooruit. Ja, maar ze was de laatste keer in Wolfhoek al heel goed. Ze begrijpen het allemaal nog niet helemaal, maar ze heeft weer veel geleerd vandaag. Het is een goed paardje. Goed paardje en je moest toch eventjes onderweg tussen het veld en er doorheen en eruit. Het is, ik neem aan dat ze ook heel veel geleerd heeft. Ja, dat zijn deze koers ook precies goed voor. Hè. Heel goed, ja. En dan loop ik even naar Dennis, want Dennis weet vast of we mee gaan doen aan de Sweepstakes Merries. Dat gaan we wel vanuit, ja. Kijk, dan zien we haar dus terug. Op 2 september, en dan hopen we u ook allemaal hier terug te zien op de baan in Groningen. Want dan zal hier de sweepstakes plaatsvinden. Dat is op woensdagmiddag, denk ik, althans op de woensdag. Het officieuze, of het precieze tijdstip, dat zal nog bekend worden gemaakt. Maar houdt u daarvoor de NDR-website in de gaten. Maar eerst, dames en heren, groot applaus als iedereen hier nog aanwezig is. Klapt in uw handen een compleet stuk voor Kaboom! Nog 100 meter. Vijftig meter nog. De start is gevallen. Beginnersklasse. Ze redden zich goed door de eerste meters. En na de start komt vanaf de buitenzijde een deelnemer goed naar voren om het heft in handen te nemen. En dat is Kiss and Ride. Kiss and Ride echter wordt voorbijgegaan door Yakayoro JC. En op de derde plaats hebben we dan aan de wijde buitenzijde opkomend het nummer 14 van Quintana. Dat heeft die Miras ongelooflijk handig gedaan. Alle paarden nog op de benen. Gaan eens even kijken of dat zo blijft als de paarden dan de eerste bocht opzoeken. Ja hoor, de bochten liggen er perfect in vandaag in het Stadspark. En we hebben alle paarden met serieuze kansen als we naar de overkant van de baan gaan met de aankop van het veld Yakayoro JC. Kiss and Ride springt eruit en Jeffrey Miras geeft zijn collega de gelegenheid. Uitgeschakeld de 7, uitgeschakeld de 12. En de 12, Joris 6 maken gewoon paarden. En die is inmiddels ook uitgeschakeld door het dienstdoende draverij comité. Jet Rebel ligt op plek 3, wordt gevolgd door aan de buitenzijde Cadence Transair. Achter Cadence Transair hebben we dan aan de binnenkant het nummer 1 van Caden van Bremen. En daarachter ligt mooi geplaatst Kaboom. Paarden gaan de verre linkerbocht nu opzoeken met John Westenbrink, aankop van het veld met Yakayoro JC. Heeft nog altijd die anderhalve lengte voor. Op de tweede plaats hebben we daarachter dan Quintana. En achter Quintana volgt Jet Rebel. Dat zijn de principalen op dit moment. Als we dan die rechte lijn voor de tribune weer inkomen. Stefan Schoonhoven keurig erbij met paard nummer 3, Cadence Transair. Dat is het leidend kwartet. En achter deze paarden volgt dan in de vijfde stelling al Kaboom. Die ligt er goed bij. En achter Kaboom, ja eigenlijk de overige paarden die niet uitgeschakeld zijn in aansluitende vorm. Waar we onder andere de brigade van Luitenvries en Rosalie Jansen tegenkomen in midveld.
achter elkaar gaan ze het echtpaar. Met Coraal die op dit moment de achterstand heeft ten opzichte van Jackie de Bel. En achter deze paarden laat trouwens Rob de Vlieger nog even zien wat Joris S. in zijn macht heeft. Maar koopt er vandaag niks voor. Kees Wortel, Peter Wortelperon gaat binnendoor proberen met Jaluna wat terreinwinst te boeken. Maar ook dat zal misschien niet meevallen. En we kijken naar de voorste paarden waar nog altijd die Jaka Joro, JC, een outsider toch wel in dit veld sterk doorgaat. Heeft nog altijd die voorsprong van een circa anderhalve lengte. Op aan de binnenzijde dan Cadans Transerma. Aan de buitenzijde komt Kitana nu naar voren. En langzaam maar zeker meldt zich ook Kaboom. Tot nu toe een hele bekeken rit van Tom Kooijman. En die komt daar langzaam maar zeker naar voren. Ook zit Marciano Hauber nog vrij makkelijk achter Jet Rebel. En Kooijman die gooit maar gelijk hier het hoogteroer uit. Hij komt in het buitenste spoor naar voren en overvleugelt op dit moment het hele veld. Kaboom, paard nummer 10. Die brengt het veld de laatste bocht in. Heeft de leiding hier stevig overgenomen. En Kitana die gaat met Jeffrey Miras in de achtervolging. Vanuit de start van het veld probeert inmiddels Coraal naar voren te komen. Ook Jackie de Bel probeert zich hier in de frontrank te mengen. Maar er is er één die niet gaat wachten. En dat is Tom Kooijman. Want de vogel is gevlogen. En de vogel ziet eruit als Kaboom. Het ziet er ook uit als de derde overwinning vandaag voor Stal PD. En het ziet er vooral uit als een paard waar we over 2600 meter verschrikkelijk veel rekening mee moeten gaan houden. Kaboom en Tom Kooijman hier. Een ware demonstratie zeg. Wat een winnaar om mee af te sluiten. Kaboom met een straat op de tweede plaats erachteraan Kitana. Doet het heel netjes. Jet Rebel sprint naar plek 3 voor een verdienstelijke Jackie de Bel. Als mede aan de binnenzijde een even zo verdienstelijke Jaka Joro JC.